Zo, beste supporters, leden, sponsoren van Excelsior en Sluis. Vandaag is het stille zaterdag, de dag voor Pasen. En het is met recht een stille zaterdag, want geen voetbal. Ik ben maar op een motorbike gestapt, ben nu aan het fietsen. Maar ja, normaal gesproken had ik bij Jong Sparta op de tribune gezeten. Het was nu rust geweest trouwens, Excelsior had waarschijnlijk 0-2 voorgestaan. En hadden we een fantastisch heerlijke zaterdag gehad. En alle jeugdteams lekker op de club. Of uit aan het voetballen. En hoe mooi het was geweest. Maar ja, helaas, we weten, het kan niet. Het coronavirus waait over deze wereld. En iedereen is bezig met zijn gezondheid. En terecht, dat is het allerbelangrijkste. Dat is voetbal een bijzaak en volstrekt onbelangrijk. Dus ik hoop dat jullie allemaal gezond zijn. Dat de mensen die jullie liefhebben gezond zijn. En dat je dus heel erg op elkaar zult passen de komende tijd. Want er komt natuurlijk weer een moment dat we weer gewoon lekker naar de club kunnen. Dat we kunnen gaan voetballen en de gezelligheid kunnen gaan opzoeken. En nou, ik wou even zeggen met deze boodschap dat ik eruit kijk. Want ik, ja, fietsen is leuk hoor. Maar zaterdag wordt een voetbaldag te zijn. En ik mis dat enorm. En jullie hopelijk ook. Dat weet ik wel zeker. En ik kan niet wachten tot het weer zover is. Maar goed, we volgen de instanties. En we gaan pas weer beginnen als het mag. Dat zal het nieuwe seizoen zijn. En wanneer dat start, ja, wie zal het zeggen. Wij zijn er klaar voor. We zijn klaar om jullie te ontvangen. Financieel doet het pijn, maar we overleven het. Dus wij zorgen dat we er straks weer voor jullie staan. En dat we weer allerlei voetbalactiviteiten organiseren. En we hopen dat jullie weer naar de club komen. In grote getalen. Want ik weet zeker, na zo'n ellendige periode, iedereen staat straks te popelen om weer te kunnen gaan voetballen. En dat is ook wel heel mooi. Dus ik kijk er naar uit. Ik wil jullie hele fijne Pasen wensen. Heel veel gezondheid voor jullie zelf en jullie naasten. En tot snel. Doei!